Het is hier vandaag zo koud in Schaarsbergen dat onze thermometer ervan op hol slaat. Bij de kijklocatie van de rondhoutveiling is de gevoelstemperatuur om van te rillen. Het waait hier altijd ontzettend. Het ligt wat hoger dan de omgeving. En het is echt zo'n hoek. Ja, de wind staat er altijd vol op hier zo. Koud is het, maar hoe koud? Ja, het verschil tussen gevoels en echte temperatuur. Het is volgens mij nu -5, maar gevoelstemperatuur is wel -15. Ja, de gevoelstemperatuur. Daar had iedereen het de afgelopen dagen over. Dat het koud is, kan iedereen voelen. Maar kun je de gevoelstemperatuur ook meten? Nee, je kunt het niet meten, maar het wordt berekend. Gebaseerd op verschillende methodes. En die pakken dan de gemiddelde windsnelheid in combinatie met de temperatuur op de thermometer. En daar komt dan de windchill factor uit, de gevoelstemperatuur. En dat is eigenlijk vooral gebaseerd op hoeveel warmteverlies er optreedt uit je lichaam. En hoe groot de kans dan is op bevriezingsverschijnselen. Die gevoelstemperatuur is dus niet te meten. Maar het was wel historisch koud deze week. Ja, er zijn zelfs diverse records verbroken deze week. Met zowel op 28 februari als op 1 maart de koudste dagen sinds de metingen. En kijken we naar vandaag, 2 maart, dan hebben we de koudste nacht achter de rug sinds de metingen. Met -8,2 graden in delen. En zo koud is het nog nooit op een 2 maart geweest.